Zo, eventjes opletten, want ik ben hier aan het lopen. Het is echt een hele mooie dag. Redelijk rustig. Volgens mij zie je geen andere pelgrimgangers op de blog achter mij lopen, zoals ik zelf kan zien. En voor mij ook niet. Nee. Maar tegenwoordig doet me dat niks meer. Op de eerste paar dagen dacht ik moet ze inhalen. Of wat vervelend dat er zoveel andere mensen lopen. Maar maakt mij niks uit. We zijn allemaal op weg naar dezelfde plek. Soms botsen we op elkaar bij een cafetariaatje. Maken we een klein praatje. Ik ben zelf niet zo van de small talk. Ik vind het ook moeilijk om als ik gesproken heb, als ik gelopen heb, dan ineens te gaan praten. Dat heeft ook met de spierziekte te maken. Dus ik moet even op verhaal komen, letterlijk en figuurlijk. Maar misschien is dat ook wel de rust van de Camino. In het begin was ik heel erg bezig met 20 kilometer. Dat is mijn taak voor vandaag. Maar nu denk ik, nou, ik loop weer rustig. En wat maakt het uit of we nou een uurtje later komen of niet. Dat wasje wordt wel gedaan. En anders is het maar niet helemaal droog. Mijn sokken waren vanochtend ook niet helemaal droog. En ze hebben achterop mijn rugzak hangen te drogen. Dus het komt allemaal wel goed. Dus hasta luego. Groetjes uit Navarra. En we zien elkaar morgen weer. Doei!